Go! Oh, ik heb al leuke kaartjes. Oh. Oh. Godverdomme, ben je meteen goed hè. Plus 6 voor u. Kutspel hoor. Oh, jij bent. Nee. Hup. Zo. Weet je wat? Dank je, Ruud. Beetje uitlachen. Haha. Wacht maar, als hij erop draait. Oh. 3, 2, 1. Oh, op het randje. Woehoe. Derde aflevering. Ik ga kiezen van pudding. Ja, ja. Oeh. Ja, jouw bedreiging. Ik heb een blauwe in, die ik nu ga leggen, en een blauwe keer de beurt om. Maar na jouw dreiging van net durf ik die niet aan. Oh nee, heb je gewisseld. Oh nee, laat maar, dan had ik die kunnen doen. Nou, dat had ik nou gedaan. Ja, vorige ronde. Ruudje ligt achter. Jo! Maar Pudding heeft nu... Oh, nu... in de minder. Kan niks anders. Oh. Piece of candy. Oh, piece of candy. Oh, piece of candy. Oh, bang. Ik heb wel een groene, maar dat was het hem ook. Dank u. Stomme pudding. Ik moet nu al lachen, omdat hij... Jij bent. Ah, niet aan te komen die. Dat is maar voor korte duur trouwens, dat even 0. Padum, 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 padum. Oh, Zeek. Haha! Luna homo! Ha! Oh, nee! Sorry, Bas! Is het steeds minder dan bij jou? Kut actie. Kut Ja. actie. Wat is er met mij? Oh. Oké. Wow, die komt me wel bekend voor, die. Kijk maar. Oh. Wah, wah, wah. Ik wil de Luna naaien. Hij heeft een groene. Maak er wat anders van dan groen. Ja, ik kan het niet. Heb je een 4? Ja. De andere dan groen 4. Dan mag je die erop gooien. Mooi. Ja, maar wacht nu. Verdomme. Ik ben zo dom bezig met het spel. Godzakken, man. Hond. Vuile hond! Goed, ik maak er eerst groen van. Oké.
Ik heb een actie voltooid. Cadeautje voor je. Oh, dat niet. Oh, ik heb pudding genaaid. Haha. Dat klinkt best vies, maar ja. Hij moet nergens beginnen, hè. Is dat 9 of 6? Oh, 9. Kijk, niks. Kut. Oké, wacht, die weg op. Dat wordt dan... die. Heb ik genaaid? Oh, ja, dat is... Plus 4. Haha. Dank u. Oh, die had mij zeker. Yo. Klootzak. We gaan de andere kant op. Ik hoop dat het geel wordt. Dan pak ik hem, ondanks, ook al hebben jullie minder, pak ik hem van hem af. Wat maar geel, wat maar geel. Oh. En nu geel? Ja, wie kies je dan? Kies mij, pits mij. Oh. Rapen pudding! Rapen! Geel, geel, kut. Oké. Dan kan je mijn kaarten pakken, hè. Ja, precies. Maar die kan je Ik niet. zou die van pudding pakken. Ja, dat sowieso. Ook al had hij de meeste kaarten, ik pak die van hem af. Ik pak ook elke keer als ze van mij af. Geel, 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 geel. Goed zo. Op nu. Oh, nee, laat maar. Wacht even. Ik ga ze terugpakken voor je, Bas. Als revenge voor jou. Ja, natuurlijk, mijn originele kaart. Godverdomme! Godzakken! Godverdomme. Kom op, Ruud. Hier 5. Sorry. Uh-oh. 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 Welke kleur zou ik nu pakken, Bas? Wat denk je? Geel. Juist. Ja, echt? Oh. Dan krijg je er wel langs. Oh. Ik ben echt aan het wachten tot die... Zo. Kut! Phew. Oh, gelukkig. Pudding kan ook niet. Die kan ook in rollen. Ja, die wel. Dank je. Ik kon toch niet. Nou, bespaar ik je die ronde, alsjeblieft. Nee, dank je. Alsjeblieft. Dank u. Dank u. Fuck. Ah, wacht. Oh. Dank u. Oh. Fuck. Die had je sowieso al. Dus als je heel was gebleven, dan was het zo gebleven. Fuck. Fuck.
Fuck. Fuck. Groen. Klootzak! Hij moet omgedraaid worden. Ja, dat wil je meenaaien zeker. Nee. Oh. Kut! Yes! Ah! Tijd. Ik dacht dat je er nog daarna kon doen. Fucking hell. Nou, als je op tijd bent. Ja. En nu doet hij hem omgooien. Oh nee, Motherfucker. nee. Uh-oh. Oh, oké. Of even een plus 2. Oh. Ah, fuck. Ik zat met mijn muis al rechts klaar. Oh, met mij. Dank u. Joehoe. Ik kan niks. Kut! Oh nee, je was... Oh, ik had je kunnen pakken. Kut. Godverdomme. Oké. Nog jong. Oh, oké. Fuck off. Plus 2 for you, plus 2 for everyone. Als ik zoveel zin erin heb, draai dan. Dank u. Dat is wel een lang potje, man. Alsjeblieft. Kijk niks mee. Kijk niks mee. Oh. 9. Oh, wacht, die kan ik wel. Oh. Oh, jongens. Ah. Fuck you, Luna. Fuck you. Oh. Kutzooi! Oh. Godverdomme. Ik was echt... Ik zag het. En dus... Ah. Ik ben te Kost er op langzaam. tijd. Nee! Even rode 1. Oh, ja. Haha. Haha. Ik kost er ook op een klikje. En nu weet ik niet wat hij heeft. Dankjewel. Kut. Nee, bent. Dan ging die rode 1. Oh. Als je er blauw van maakt, kan ik er wat speciaals mee. Ik kan een blauw maken. Nu heb ik de pudding en niks meer kan. Oh. Dankjewel. Maar je hebt al die likkaarten. Ja. Paas het maar door. Helaas. Heb je iets voor hem? Nope. Ah, ik heb een beurt overslaan. Doe Hij is dat maar. rood. Nou. In een andere kleur. Zeg je dat ik geklikt heb. Oeh. Oh, nu is het gokken. Ah, goed zo. Twa! Laat hem die kleur. Die heeft hij niet. Fuck yeah. Loser. Waarom? Dit is groen. Ik heb superveel groen. Maak geel als groen. Maak geel als groen. Kut. Oh. Kut. Oh. Kut.
Groen, alsjeblieft. Nou, dank u. Ik ben zo bang voor een 7 nu, hè. Ja, ik heb er genoeg, maar moeten we gaan rapen. Oh, serieus? Sorry, ik moet niet dat doen. Ik ook niet. Dank je. Oh, Oeh. leg maar. Zo. Oh nee. Jo, tuurlijk. Klote Luna, oh, echt waar. Dat is dat dacht ik al. Jo. 2 met 2 verwisselen, handig. Ja, red maar om. Heb je mijn kaarten? Yay! Let's go for the win! Eén van ons moet winnen, klaar. Weet op de naar de tijd. Dankjewel, Ruud. Alsjeblieft. Oh jee. Oké. 7. Oh, met wie zou hij nu ruilen? Geen idee. Oh, dat had ik niet verwacht. Nee, ik ook niet. Maak het blauw, maak het blauw, maak het blauw, maak het blauw. Hij luistert naar je. Haha, loser. Goed zo. Nee? Goed of verkeerd, goed zo. Fuck yeah. Oh, niet 7. Oké. Nee. Ah, kut! Ik was aan het klikken! Godverdomme. Ik was er op tijd bij. Godverdomme. Ah, kut! Oh. Dit is niet leuk. 11, 12. 14. Godverdomme. Kan niks. Gaat wel nog mee. Nee. Doe de Luna. LOL! Godverdomme! Oh, tuurlijk! Oh, ja, lachen. Ja, je mag hem terugpakken. Ja, terugpakken, hoe dan? Oh, hier, zo. Pak zijn kaarten. Niks! Jij van mij pakken. Wacht maar, jong. Doei. Dat mag niet uit, dat snap ik wel. Ik ben zo bang voor een 7 nu, hè. Draai maar om. Luna, draai het potje om. Luna, draai het potje om. Of was, draai het potje om. Ah. Draai het potje maar om, Bas. Godverdomme! Hoeveel van die krengen heb je? Nee. Godverdomme kut, Luna, echt.
Ik wou net zeggen, ik hoor het stille Ruud, ik hoor het Ruud boilen. Nee. Kut, ik had 2 moeten doen. Goed, hou maar op groen. Hou groen. Alsjeblieft, doe het voor mij, hou groen. Hou maar groen. Groen. Klootzak! Ik kan niet niks, hè. Yo. Groen. Ik kan maar één groene, maar dat maakt me niet uit. Ik wil hem naaien. Dus Bas, alsjeblieft, help me. Ik smeek je, Bas. Alsjeblieft. Hij wilde mijn kaart niet pakken. Ah, nee. Nou, wat? Ik heb nu de keuze tussen rood of geel. En ik heb nu geel. niet. Probeer, we gokken het erop. Oh. Zenuwslopend spel. Zo. Nee, ik kan het nul. Ik kan wel niks. Kijk hem gewoon. What just happened? Ik ga een gele 0. Plus 2. Daar gaat hij. Doei. Ja. Ik krijg hem ook vol op die plaat. Oh, hell no. Hell yeah! Mag hij omdraaien? Ja hoor. Dank je. Heb ik ook maar eens 2 kaarten, hoor. Godverdomme. Mag ik weer omdraaien? Oh, heerlijk. Wat een fucking lang potje zit dan. Jezus. 12, 13. Hij pakt die op. Ik wou dat zij met jou doet. Ja. Het waren de minste kaarten. Die bots zijn voorspelbaar. Hey! Je was echt slim. Ja, maar het deze was keer. echt jongens. Een kutspel. Maar ik vind het wel leuk. Je had ook gewoon een kaart kunnen pakken. Ja, weet ik. Ik heb ook een kaart terug, zie ik net. Lucky bitch. Hmm, 4 en 4. Je hebt al 2 keer genaaid. Oh. Godverdomme. Goed, volgens mij is dat jouw kaart. Ik wou het zeggen, ja. Ja, jij hebt mijn kaarten, ja. Zelfs zeg welke kaart ik heb. Ja, dat weet ik. Ja, nu niet meer, want die worden gepakt. Revenge! Dankjewel, Pudding. Volgens mij krijg je Eldus, hier ze meteen terug en Luna weer terug. Kut. Kut. Laat hem rood, laat hem rood. Oh. Blijft rood naar je wens. Oh, oké. Hangen. Kan niks. Oh nee. Yes, oké.
Oh jee. Jo, tuurlijk. Natuurlijk, waarom ik weer, hè? Dit is echt een heel lang potje. Ja. Ja, dankjewel man. Sorry, ik heb niks anders. Nee, ik snap het. Je hebt er zin in. Dus. Oh, oer. Nu kan niet meer. Sorry, Ruud. Wat een chaos dit spel, gek. Godzakken! Dit duurt echt... Oh, kut. Goed. Uh-oh. Godverdomme, kutzooi. Ik kan niks terug doen. Godverdomme, ene. Hoeveel kaart? 22 kaarten, natuurlijk. 20. Ik zie ze niet eens allemaal meer. Ze moeten serieus in mijn stapel... Ik heb ze gestapeld nu. Serieus. Zoveel heb ik er nu. Dus heeft ze gewoon opgestapeld. Yo, doe maar gewoon groen. Fuck it. Oh, kut. Heb ik een gele 7? Nee, ik heb geen gele 7. Heb je geen 0? Oh ja, kan ik. Fuck. Had je niet eerder kunnen zeggen. Nee. Zeg niet dat je... Oh, wacht. Met mij. Hij heeft nog een 0, dus ze gaan nog een keer de kaarten rond. Ik vind het echt een heel leuk spel, wist je dat? Ja, wist je het zeker? Oh ja, tuurlijk. Rood. De enige kleur die ik niet heb. Nu moet ik serieus kaarten rapen. Ja, tuurlijk. Kom maar op. Kom maar. Oké, dat valt nog mee. Ik kan ze weer allemaal zien in ieder geval, de kaart. Dat scheelt al. Oh, tuurlijk, joh. Tuurlijk. En nu kan ik niet meer alle kaarten zien. Nu ga ik inderdaad wisselen. Dit is echt zo'n twistelspel. Heerlijk. Ruud, heb je plus 2? Nee. Oké. Oh, ik wist het! Waarom wist ik het? En dan kan ik niet meer in alle kaarten zien. 22 kaarten, kijk. Dan krijg je niet eens in mijn hand gehouden. En ik heb wel grote handen. Nou, pudding had je ook achteraan hoor. Ik kon net zeggen, hey, Jesus Christus. En bedankt. Jij bent Oh, ik ben, oké. Gooi eens een random kaart op. Ja, zeker. Ik let niemand op. 0. Actie voltooid, geef op, staat bij mij boven. Het spel adviseert mij nu om op te geven, hè? Serieus. En nu? Je bent zo'n loser. Oh ja, ik ben. Oké, wacht even. Shit. Nee! Huppa! Oh, jij bent, oké. Ik moet hem even zoeken. Kut! Ik heb ook de optie geef op.
Zelfs een spel vindt het te lang duren. Ja. Oh. Thank you. Ik ga me niet weer zelf in de vingers snijden. Oh, groen. Uh-oh. Is dat een copycat of zo, man? Hé. Pupu. Haha, ik heb er aan gedacht. Maar de vraag is, heb je blauw? Ik zeg het niet even. Ik ga het niet jinxen. Kut! Plus 4. Godverdomme, plus 4. Ik wil dat het geel wordt. Ik wil ook dat het geel wordt, want dat is mijn enige kaart nog over. Godverdomme, kut, Luna hoor. Hier, lul. Geef me mijn kaarten terug. Zo. Dank je. Oh, wat een kutspel. Geweldig. Nee. Ik gooi het later eens even voor het spel. Ondertussen maakt mij gewoon niet meer uit als maar iemand wint. Oh, tuurlijk. Tuurlijk blauw. De enige kaart die ik niet heb, blauw. Maar weet je wat? Oh, jij bent. Godverdomme. Jongens, allemaal rode kaarten. Ja. God, zag je niet blauw. Oh ja, dat is helemaal raar, ik wou het zeggen. Oh, natuurlijk. Oh, wacht. Nee, ik heb geen... Nee, doe. Fuck. Was ik eindelijk een beetje aan het winnen. Oh, kut, dat is een lang potje. Joep. Eens kijken, hoe krijg ik nu? En dan ga ik daar weer. Godzak. Ik word er langzaam melig van, ik. Welke? Oh, goed. Oh, top groen. Oh.
Jij bent. Ik heb geen 6. Nee, die is chill. Ik ben gewoon één van één kaart op het leggen. Ja, ik ook. Niet blauw, ga maar iets anders doen. Is mij ook goed. Oh, hell no. Nee. Ja. Oh jee. Godverdomme, Bas. Oh jee. Wie is de shark? Luna is de shark, oké. Ik kan het rapen. Dit. Oh. Goed genoeg, maakt me niet uit. Is goed, ga maar. Oh jee. Oké. Wat hè? Nee! Oh. Och, no. For fuck's sake. Oh jee. Oké, dat is goed. Shit. Kut! Oh, ik denk niet na. Ik ben een lul. Ja, oké. Nou, wie is? Oh ja, ik ben. Langste potje ever. Oh wait. Oké. Woehoe! Yes, jij bent. Ja. 5, 1. Fuck. Niet wisselen. Goed zo. Hits. Fuck. Goed zo. Fuck. Ja. Maak het gewoon. Niet heel, maar goed. Goed zo. Ga langzaam niet. Nee. En 8. Hou het groen. Godverdomme. Oh nee. Godverdomme. Dat... Blauw. Goed zo. Ah, ja, maar het is een microfoon offline is nu, man. Oké. Yes! Hoppa! Fucking hell. Ja, fucking hell.